We mogen weer naar het terras en moeten een mondkap op in het openbaar vervoer. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Maandag, tweede Pinksterdag, was een kleine mijlpaal. De terrassen, musea en bioscopen mochten weer open. En iedereen die vermoedt dat hij misschien corona heeft, mag zich vanaf nu laten testen op het virus. 3, 2, 1, Om klokslag 12 uur zijn overal in de provincie de terrassen weer open gegaan. Mensen stonden in de rij om een stoel te bemachtigen met dit mooie weer. Op 16 maart, bijna 2,5 maand geleden, moest de horeca de deuren sluiten vanwege de uitbraak van het coronavirus. Voor Boulevard 17 in Vlissingen was het extra feestelijk vandaag. Ze hoorden op 16 maart, een week voor de opening van hun nieuwe zaak, dat de horeca op slot ging. Maar nu zijn ze dan toch open. Het was natuurlijk verschrikkelijk om te horen om 5 uur op 15 maart van ja, sluit alle zaken maar. Alle restaurants moeten dicht. En bij Boulevard 17 was dus gelijk ook binnengekomen van oké, die opening van 21 maart die gaat er voorlopig even niet in zitten. En nu verwachten jullie er nog een goed seizoen van te kunnen maken? Ja, ik ga daar wel van uit. Goed seizoen is natuurlijk een relatief begrip. Maar door een beperkte menukaart, alles wat makkelijker in te stellen, QR-codes op tafel. En dat ervoor zorgt dat we wel gewoon regelmatig lekker vol gaan zitten. Door de coronamaatregelen kunnen de horecaondernemers veel minder mensen kwijt op hun terrassen. En dat baart Koninklijke Horeca Nederland zorgen. Ik wil de feestvreugde niet bederven, maar als je denkt dat je met 30 of 35% van je omzet 100% van je kosten kunt dragen, ja, dan moet ik je teleurstellen. Dus er moet nog heel wat gebeuren, wil dit weer echt een gezonde sector worden. Het was op veel plaatsen direct druk op de terrassen. Voor de echte liefhebbers is het daarom vandaag, op deze tweede Pinksterdag, een dubbele feestdag. Het eerste biertje zit er al in. Ja, klopt. U had er echt behoefte aan om weer eens op het terras te gaan zitten. Ja, natuurlijk. Hebben we lang naar uitgekeken. Ja. Hoe moet het nou verder in de komende maanden? Nog meer versoepeling, hoopt u dat? Ja, ik hoop en verwacht versoepeling. Als de aantallen nieuwe coronagevallen of overlijdensgevallen af blijven nemen in dit rappe tempo, dat we per 1 juli een behoorlijke genormaliseerde situatie hebben. In speciale teststraten bij de ziekenhuizen in Goes en Terneuzen kan iedereen zich vanaf vandaag laten testen op het coronavirus. Nou, als je denkt coronaklachten te hebben, dan kan je dus nu vanaf vandaag het landelijke coronatestafspraaknummer bellen. Dat is 0800 1202. Binnen een dag word je dan in de teststraat verwacht. Aan de ene kant van de tent meld je je aan en aan de andere kant wordt de test afgenomen. Binnen 48 uur weet je dan of je bent besmet met het virus. Oké, en als je dan zo'n test hebt gehad, is het dan puur voor als je klachten hebt? Of kan je ook zien na zo'n test of je het gehad hebt? Nee, dat kan niet. Het is echt de bedoeling als je klachten hebt om te kijken van heb je nu het coronavirus. Of je dat nu mee besmet bent. Maar het is niet om te kijken of je het al gehad hebt. Daar is deze test niet voor bedoeld. Op de eerste dag dat iedereen getest mag worden, zijn er hier in Goes tientallen Zeeuwen langs geweest. Waarom kwam u hier op de eerste dag nu al gelijk naartoe? Nou, ik werk een aantal dagen in de week in een verpleeghuis in Kleijenborg op Noord-Beveland. En daar beginnen ze weer met de bezoektijden. En ja, dan was een eis om iedereen te laten testen die daar werkt. Maar u heeft geen klachten of heeft u lichte klachten? Nee, ik heb helemaal geen klachten. Nee, volgens mij ben ik helemaal gezond. Niet alleen de terrassen gingen vandaag weer open. Ook de musea en filmtheaters mochten weer van start. Zoals hier in de Kloveniersdoelen bij Cinema Middelburg. Ik ben blij, ja. Ik vind het heel fijn dat het weer mag. Het was nog een hele puzzel om de filmzaal volgens de regels van het RIVM in te richten. Maar uiteindelijk is het gelukt. Dat is denk ik een beetje de charme van sowieso een stad als Middelburg. Met monumenten en oude gebouwen, daar houden we allemaal van. Met gekke trapjes en gangetjes en dat hebben wij ook inderdaad. En we hebben geprobeerd dat op te lossen met afspraken met het vrijwilligersteam en de klanten en duidelijke communicatie. En ja, belangrijk is bijvoorbeeld dat we geplaceerde stoelen hebben. Dus thuis weet je al, ik zit op stoel 4 rij 7 of zo. En dat geeft rust. De eerste film in Middelburg was meteen een Zeeuwse première. De documentaire Tijdsgravers van Vivi Visser over het Koninklijk Zeeuws Genootschap der Wetenschappen.
Het is eigenlijk een ode aan de conservatoren van het Zeeuws Genootschap. Dat zijn mensen die onder de grond, in depots, in hun eentje zich bezighouden met dingen waarvan wij vaak niet eens weten dat ze bestaan. Kijk, ja, ik heb hem. Maak jij maar de foto even. Ja. En zij weten er alles van. In het begin dacht ik, super saai. Maar als je er even door hun ogen leert kijken, dan gaat er een wereld voor je open. En in het Pinksterweekend blijkt in Zeeland veel meer drinkwater te zijn verbruikt dan de weken hiervoor. Het gaat om een combinatie van toeristen die weer onze kant op komen, het zonnige weer en bijvoorbeeld ook de stijgende populariteit van grote opzetzwembaden in de tuin, waar heel veel drinkwater in gaat. Daarnaast speelt natuurlijk de aanhoudende droogte een rol, waardoor er een maximale afname is door boeren die hun gronden beregenen. Dat opgeteld leidde dus dit Pinksterweekend tot een piek. Volgens drinkwaterbedrijf Evides is de drinkwatervoorziening nog niet in gevaar. Wel wordt mensen aangeraden verstandig om te gaan met water en bijvoorbeeld niet te lang te douchen. Het is goed om elkaar weer in het echt te zien, klonk het dinsdagochtend op middelbare scholen. Op de eerste schooldag sinds maart. Bijna 19.000 Zeeuwse scholieren kunnen vanaf dinsdag weer naar school. Maar niet allemaal tegelijkertijd. Om 1,5 meter afstand te kunnen houden, komt per dag 1/4 tot 1/3 van het aantal leerlingen. De rest volgt het onderwijs thuis. We hebben hier die 1,5 meter, hè. Dit is mijn hok. Voor jullie verboden. Maar als ik in dit hok blijf staan en je moet iets helpen met iets vasthouden, dat gaat niet worden, hè. Dus, maar met die kap kan ik dus wel dichterbij. Voor de eerste keer weer praktijkles techniek op het Swingcollege in Oostburg. Afstand houden van de docent lukt goed, maar van elkaar? Ja, want nu mag ik mijn vrienden niet meer knuffelen. Maar dat hebben we wel stiekem gedaan voor school. En dan zijn we weer naar binnen gegaan. Hoe vond je het de afgelopen tijd om thuis les te krijgen? Via de computer? Niet zo leuk. Nee, waarom niet? Je kan de rest niet zien. Hier kiezen ze ervoor vooral praktijklessen en mentoruren op school te doen. De rest van de lessen gaat nog steeds online. De rector is tevreden, maar het is wennen. Tuurlijk, het is allemaal keurig geregeld op school. Alles is gemarkeerd. Er staan pijlen, we hebben looproutes. Net als iedere andere school. Maar die leerlingen, ja, die zijn in hun enthousiasme, vergeten die dat nog wel eens. En overigens is het voor ons als medewerkers ook best nog wel eens lastig. En worden ze daar dan op aangesproken? Of hoe gaat dat dan? Ja, we hebben gezegd, het is een bewustwordingsproces. Dus laten we elkaar daarop aanspreken, laten we elkaar eraan herinneren. En dan is het prima, hè? Het is geen strafkamp. Alle middelbare scholen in Zeeland gingen vandaag open voor een deel van de leerlingen. Behalve het Lodewijk College in Terneuzen. Daar hadden ze een studiedag gepland. Zij gaan morgen open. In het openbaar vervoer zijn mondkapjes vanaf nu verplicht. In bus en trein dien je er zelf één mee te nemen wanneer je 13 jaar of ouder bent. En dat geldt dus ook voor het fietsvoetveer tussen Breskens en Vlissingen. Zij is de enige die zonder mondkapje naar de overkant mag. Alle passagiers op de Westerschelde-ferry tussen Vlissingen en Breskens zijn sinds gisteren verplicht om er één te dragen. Het moet en je doet mee, anders krijg je een bon van €95 waar je het niet op hebt. Maar ik vind het zo warm. Het is een beperking, maar ik denk dat het een hele goede regel is om zo elkaar niet te besmetten. Een kwestie van accepteren, dit zijn de regels en de zaak uitzieken, zoals het heet. Hè? Boetes voor het niet dragen van een mondkapje in het openbaar vervoer mogen alleen uitgedeeld worden door agenten en BOA's. Het personeel van het fietsvoetveer kan er niet tegen optreden. Mensen die zonder mondkapje op de boot stappen, worden zelfs niet geweigerd. Zeker niet de bedoeling, we gaan er niet voor staan. We wijzen mensen op. Ja, doen ze niet, dan lopen ze risico ook om een boete te krijgen. Maar ik denk dat mensen zich een beetje apart voelen als ze het nu niet hebben. Op de boot zijn uiteraard ook extra maatregelen genomen om de 1,5 meter afstand te bewaren. Maar op zo'n zonnige dag als vandaag valt dat op het buitendek niet mee. Niet 10, niet 20, nee duizenden muggen op het terras, op de placemats, op de mensen gingen ze zitten. Er ging niemand op het terras zitten. En daarom gaat de gemeente Noord-Beveland nu maatregelen nemen om de muggenoverlast in de oude haven van Koningsplaat aan te pakken. In de haven staat zoet water en dat blijkt een prima leefomgeving voor de mug. Er komen extra waterplanten in het water en er worden vissen uitgezet die de muggen op moeten eten, zodat dit niet opnieuw gaat gebeuren. Samenwerken, ook met natuurbeschermers en wel op basis van de uitkomsten van uitgebreid onderzoek. Dat bepleit de Zeeuwse kreeftensector.
Ze reageren daarmee op de kritiek van natuurbeschermers die vinden dat het aantal kreeftenvissers omlaag moet in de Oosterschelde om de terugloop in kreeften te keren. Afgelopen weekend luidden bioloog en Stichting Anemoon de noodklok over het afnemende aantal kreeften in de Oosterschelde. Het aantal vissers moet omlaag, vinden zij. Maar voor dat soort conclusies is het volgens de Vereniging van Kreeftenvissers nog veel te vroeg. Een onderzoek van onder andere de Wageningen Universiteit moet de komende jaren duidelijkheid scheppen. En dan krijgen we hopelijk zicht op wat zit er nu in die Oosterschelde aan kreeft. Hoeveel kleine kreeftjes, hoeveel eidragende vrouwtjes, hoeveel mannetjes. Zit er verschil in de locaties enzovoort. Er zijn nog zoveel vragen die niet beantwoord kunnen worden. De Vereniging van Kreeftenvissers benadrukt dat wat hen betreft iedereen hier aan dezelfde kant staat. Alle betrokken partijen willen een gezonde Oosterschelde en een gezond kreeftenbestand. Een visser is bezig met de natuur en die is bezig met het behoud van zijn bedrijf. En dat is het belangrijkste wat een visser heeft. Die wil ook dat zijn zoon dat beroep uit kan oefenen. Dus wij zijn niet de zee aan het leegvissen. Zo moet volgens de kreeftenvissers ook worden onderzocht of klimaatverandering invloed heeft op de kreeften. Sinke roept alle betrokken partijen op om samen op te trekken. En dat we dat samen doen en niet naar elkaar gaan wijzen van het komt door hun. En dan zeker niet als dat niet gebaseerd is op gefundeerd onderzoek. Ondernemen is lastig in deze coronatijd, maar toch kun je erin slagen, merkte de 19-jarige Dylan de Ruiter uit Vlissingen. De toekomst van zijn zaak in Goes, maar ook die van zijn pas geopende meubelzaak in Vlissingen, zag er somber uit. Van een heel druk winkelend, gezellig publiek val je in één keer naar een lege winkelstraat. Er kwamen een stuk minder klanten, dat het niet meer rendabel was om deze winkel open te houden. We waren bezig met de tweede winkel in Vlissingen en ik had heel veel voorraad ingekocht. En dacht ik wel even van, wat nu? Zo'n grote voorraad en 2 winkels op dat moment gesloten. Dus daarom dacht ik, we moeten zo snel mogelijk een plan bedenken, zodat we weer open kunnen gaan. Zijn winkel in Vlissingen opende hij daarom eerder dan gepland. Eind mei was de planning, alleen omdat we zoveel aanvragen hadden. En hier hebben we veel meer ruimte dat dit ook veiliger is voor onszelf, maar ook voor onze klanten. Dylan zet in Vlissingen ruim 3 keer zoveel om als in Goes. Het voordeel is dat je hier voor de deur kan parkeren. Je hebt geen parkeerkosten en je hebt natuurlijk een veel grotere oppervlakte. We hebben wat meer keus. Er rijden heel veel auto's rijden er voorbij. Dus ja, we hebben hier zitten we iets opvallender. Locatie is dus belangrijk, maar ook de passie voor de zaak moet er zijn. Die had Dylan altijd al, meer dan voor school. Ik kan best wel goed leren en makkelijk leren. Alleen het ertoe zetten vond ik altijd lastig. Toen dacht ik, ja, ik vind ondernemen zoals mijn ouders dat doen, vind ik veel leuker dan op school zitten. En toen heb ik het ze gevraagd. Toen zeiden ze, ja, als je een plan opstelt, dan kunnen we daarmee aan de slag en dan gaan we dat doen. Met als resultaat 2 winkels waar hij voorlopig zijn handen vol aan heeft. Bij een ongeluk op de eerste Deltaweg bij Cats is woensdagavond een 21-jarige motorrijder uit Kloetingen om het leven gekomen. De bestuurder van de bestelbus die bij het ongeluk betrokken was, had te veel gedronken. De 44-jarige automobilist uit Nieuwerkerk blies 2 keer meer dan toegestaan. Hij is opgepakt en verhoord. Tegen een voormalig wijkagent in de gemeente Tholen heeft het Openbaar Ministerie een werkstraf van 100 uur geëist voor het lekken van vertrouwelijke informatie en drugsbezit. Het OM omschrijft hem als een rotte plek bij de politie. De man zou onder andere informatie hebben gelekt die te maken had met de zaak tegen No Surrender-oprichter Klaas Otto. Volgens de ex-agent lekte hij vooral om grootspraak en in sommige gevallen omdat hij het beste voor had met de betrokkenen. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. Het Zeeuws Museum en de Vleeshal in Middelburg moeten in totaal €750.000 subsidie krijgen van de overheid. Dat vindt althans de Raad van Cultuur. Die adviseert de minister over het cultuurbeleid. De Vleeshal zou €500.000 subsidie moeten krijgen en het Zeeuws Museum de rest. Beide instellingen verdienen volgens het advies ook een plek in de culturele basisinfrastructuur van Nederland. Zeeland krijgt een zwaar beveiligde gevangenis en een snellere trein naar de Randstad. Op deze manier zou de provincie worden gecompenseerd voor het mislopen van de marinierskazerne, meldde RTL Nieuws vrijdagmiddag. Er ligt echter nog geen definitief akkoord. Maandag komt staatssecretaris Raymond Knops naar Zeeland om het akkoord te bespreken. Er zou sprake zijn van een 8-puntenplan, waarin Zeeland ook gecompenseerd zou worden met onder andere een zwaar beveiligde rechtbank en een kennisinstituut voor water, voedsel en energie. Voor de zomer moet het compensatiepakket rond zijn, is het streven van speciaal adviseur Bernard Wintjes.
Hulst is boos op België. Burgemeester Mulder van de meest Vlaamse stad van Nederland noemt de situatie aan de grens op dit moment van de zotte. Volgens Mulder is er veel onduidelijkheid over wat er nou wel en niet mag. En dat zorgt voor irritatie. Afgelopen week opende België plotseling de grenzen weer, nadat ze 2,5 maand dicht waren vanwege het coronavirus. En dat alles zonder overleg. Ja, ik vind het een beetje een chaos worden. Het is echt van de zotte. Er is heel veel onduidelijkheid over de regelgeving. Je mag wel op familiebezoek, noodzakelijke boodschappen doen mag ook, maar funshoppen dan weer niet. Tanken wel, kortom onduidelijkheid. Nou, formeel is de grens nog dicht. Als je het crisiscentrum belt, dan zeggen ze het mag wel. En dan kom je oom agent tegen, dan is het maar net welke agent je tegenkomt en die geeft dan een boete van €360. Ja, dat is natuurlijk heel vreemd. Tot van de week zelfs iemand die via België naar Brabant reed. Die kwam bij de Brabantse grens, daar werd hij aangehouden en toen had hij de keuze of een boete betalen of terugrijden. Ja, dat zijn dingen die echt niet kunnen. Dan denk ik, laten we dan alsjeblieft wat duidelijkheid hebben. Zet die grens open, want dit is gewoon dit is niet te doen. Mulder heeft inmiddels een brief geschreven naar de Belgische minister De Crème, maar een antwoord blijft vooralsnog uit. Volgens de burgemeester is de situatie niet goed voor de verhoudingen. Ik ben echt boos, weet je wat het is? We hebben een hele goede samenwerking. We zijn heel blij met de Belgen die hier komen. Dat is van oudsher. En eigenlijk door dit soort dingen dreigt dat gewoon verprutst te worden. De burgemeester hoopt daarom snel op duidelijkheid. Ophef over een tweet van statenlid Martin Bos van Forum voor Democratie, hier op archiefbeeld. In een Twitterbericht vergeleek hij donderdagavond de partijtop van GroenLinks met jongeren die het syndroom van Down hebben. Na een storm van kritiek haalde Bos de tweet weg en bood hij zijn excuses aan. Bos was namens Forum voor Democratie voorzitter van de commissie Zicht op Beleid van de provincie Zeeland. Die commissie had vrijdagmorgen een geplande vergadering, maar na forse kritiek daar op zijn optreden legde Bos het voorzitterschap van die commissie neer. Bij een woningoverval door 4 gemaskerde mannen in Oostburg is vrijdagmorgen een man ernstig gewond geraakt. Rond 6 uur 's morgens kwam er een melding vanuit een huis op de hoek van de Paulus Potterstraat en de Jan Steenstraat. Het slachtoffer is een 27-jarige man die tijdelijk in de woning verbleef. De daders zijn nog voortvluchtig. En zo bent u weer helemaal bijgepraat. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd terecht op onze site en app. Maak er nog een mooie avond van.